Nederland beter maken kan volgens mij alleen als de burgers veel serieuzer genomen worden dan dat nu het geval is. Dat er echt naar hen geluisterd wordt en dat er wat met hun zorgen wordt gedaan. Liefde is een onvoorwaardelijk gevoel dat je voor iemand voelt. Dat kan voor je naaste zijn, voor je familie, maar dat kan ook voor je volk zijn. Het asiel, overmatige binnenkomen van asielzoekers. Je kan dweilen, maar als je de kraan niet dichtdraait, dan schiet je er weinig mee op. Mag het eten zijn? En dan voor een lekkere gerookte zalm, dan mag je mij vooruit mijn bed halen. Oh, Nederland is al lang veel te vol. Absoluut. Sport. Boek lezen. Nieuwsuur. Oh jee. Liever geen van twee, maar als ik dan toch moet kiezen, NOS. Het is wel mooi zoals het nu is en als je mensen erbij wil, moet je zorgen dat je mensen erbij neemt die ook daadwerkelijk bijdragen aan het bloeien van je provincie, maar niet zomaar iedereen.